dames en heren, welkom vandaag op een nieuwe video. Vandaag gaan we iets super leuks doen. Waarom staan we buiten? Dit is een andere dag opgenomen dan de... Oh, wat een leuke nieuwe dag! We zijn in Rise and Shine! Oh, dit is... We zijn er weer! Milo heeft weer maar één trui die hij dit aan doet. Ja, maar één trui. Wat we vandaag gaan doen? We zijn in twee teams. Ik ben met Rob. Alweer? Ja, jongen. Laatst ook al, hè? Dream team, omdat het toen zo goed ging. Jongen, de vorige keer... Voor de herkansing, of niet? Dikke vette. Vies. Abonneren is niet vies. In één keer van Enzo Knol naar de King ging je in één keer. Binnen één zin. Porno. We hebben een lijstje, allebei hetzelfde lijstje, met de top 11 punten die wij binnen een paar uur, of we hebben zes uur moeten fotograferen en degene die meer dan het andere team heeft, die wint. Oh, dat is fijn bij dat soort dingen. Maar ze zijn niet mals. Oh, ik bedoel teamgenoot. Je hebt helemaal gelijk. Zeg het toch maar even. Ja, oké, okay, maar moet je dan zeggen, die het meeste... Nou, dan hou ik op, want het is blijkbaar logisch dat je dan wint. Ja, hè? Maar het is ook logisch dat we even vragen of mensen kunnen abonneren. Ja, abonneren! Abonneer dan! Yes, nogmaals in het kort. Er zijn 11 dingen waar we als team mee op de foto moeten. Elk correcte foto levert 1 punt op. En we hebben hier in totaal 6 uur de tijd voor. Goed, man. Wij hebben een moeilijke missie vandaag. Wij hebben een erg moeilijke missie. Het begint met een goede voorbereiding. Wij moeten denk ik toch langzamerhand een beetje een plan gaan bedenken. Wat zijn onze punten waarop we gaan focussen? Want je moet er een paar kiezen. Gewoon. Laten we simpel beginnen. Sushi van Milo? Nee. Hoe doe je als je simpel maakt, jongen? Wat is dit dan? Nee. Oké, onze hoofddoel van vandaag, Boppert. Ja, Boppert. Voor de mensen die niet weten wie Wopke Hoekstra is, dat is de lijsttrekker van het CDA. Nou, daar stemmen wij natuurlijk absoluut niet op. Goedemorgen, ja. Arriba. Boppert is wel echt een gouden pik. En we noemen hem Boppert, want dan kwam in een Lucky TV video, want dat zei As a can. As a can. As a can tegen Boppert. Alles kut? As a can. Hey, Boppert. Dus wij gaan straks Boppert even een DM sturen. Ja, die gaat vast reageren, want ze zit de hele dag op een telefoon. Ja, dat inderdaad. Ja. We zijn best wel in de buurt van de Kuip. Ik kan eventueel even polshoog nemen. Connectie. Maar die heeft Matt ook. Maar Matt durft sowieso die mensen niet te appen, want hij is autist. Ja, en ik kan het ook gewoon vragen in de groep zetten waar Matt ook is. Maar dan kan hij het eigenlijk niet meer vragen als ik dat doe. En dan zou ik ernaast denken, dan gaan we even Boppert even een briefje sturen. Ja, die gaat vast want reageren. Want die zit altijd op zijn telefoon. En YouTuber met 8 ton. Nee, met 4 ton. Met 4 ton. Ja. Je mag ze niet connecten, dat is het ding. Nee. Oh, je mag ze niet connecten. Dus eigenlijk moeten we iemand waarvan we weten waar die woont. En waar die waarschijnlijk ook gewoon thuis is. Hanwee. Zou die thuis zijn? Nee, ik denk dat Hanwee thuis is. Zullen we dan langs Hanwee gaan? Maar je moet helemaal naar Amsterdam. Ja, dat wel. Maar dan kunnen we misschien daar ook weer andere dingen doen. Zoals met een voetbal op de foto. Nee, ik zou het niet doen. Ik zit te denken, als je naar Amsterdam gaat, in de PC Hoofdstraat, daar staan vaak wel dure auto's. En we moeten ook nog een supercar op de foto. Oh ja. Roel, jij kwam met het geweldige idee. Een flitspaal. Een flitspaaltje. Ja. Ik heb er een gevonden, een flitspaal. Op weg naar een golfbaan. Nee. Een vette dus... twee in één. Oh, twee. Dat is een tweeluikje. Dus daar kan ik nu mijn navigatie naar laten we gewoon full gas scooten. Even dat gaan doen. Ik vind nou niet full gas, want er staat een flitspaal. Voordat we erheen gaan, we moeten wel beslissen wat we willen elimineren bij hun. Ja, gaan we dat nu al spoilen ook voor de kijkertjes? Nee, houden het nog even aan ons hoofd, omdat we ook nog niet besloten hebben. We gaan hier iets opschrijven en als zij dat dan meepakken, dan komen jullie lekker aan het eind van de video achter. Even kijken, mensen. Yep, er is inderdaad nog een extra regel. We kunnen een punt afpakken van de tegenstanders als we weten te raden waar het andere team een foto van gemaakt heeft. Oké, we staan nu even stil. Kijk, daar is Kuipje. Ja, dat is Kuipje. Als mensen goed kijken, ja, ik kan niet zoomen, maar dit is het Kuipje. Ik ken een paar mensen bij Feyenoord uiteraard. Verliefde mensen trouwens naast. Dus sorry als je vreemd aan het gaan bent en je zit per ongeluk in ons shot. Ja. Wij kunnen er echt niks aan doen. En voor die twee mensen, ook twee verliefde mensen naar hun. Okay. Ik heb dus een groepje met Matt er ook in. En ik ga dus even vragen of we daar... Met de mensen van Feyenoord. Ja, met de mensen van Feyenoord. Sorry, met de mensen van Feyenoord en met Mattie. En ik ga dus even een voicemail insturen of iemand daar in staan is. Of wij even naar binnen kunnen, even een fotootje kunnen maken van het gras. Ik denk als ik het in de Feyenoord chat doe, dat ik ben een beetje bang dat Matt dan gaat zeggen van... Ja, dit, dat, wij willen ook, blablabla. Terwijl als ik het gewoon... Nou, we hebben wel één probleem, want ze hebben een wildcard. Oh ja, kut. Nee, we moeten ja, laat ook privé doen. Al was het wel heel grappig geweest dit, maar het is niet slim. Ah, oké. 1 minuut. Dan zijn we bij de flitser, toch? Als het goed is. Is hij ergens in de buurt, die flitser? Hij is nu weg. Hou op. Oh, we zijn helemaal voor lul heen, jongen. We willen de flitser op de foto zetten. Even opladen. Abonneer! Hey, die gans, what the fuck? Hij zit de camera erbij. Hey. Ja. Oh, je kan eens even, jongen. Zal ik hem een biggetje geven? Een krentenbol? Oh. Heel like goat. Fuck ja. Nee, joh. Wat voor content is dit? Nee. Je bent zelf lelijk. Waar is meneer de aap? Ligt nog gevoelig. Wij gaan weg weer. Hé, laat de pik. Mensen, wij geven niet op. We gaan nu naar de volgende flitspaal in de hoop dat die er dan nog staat. Maar het zijn moeilijke tijden in Nederland nu, man. Milo, Raoul en ik hadden wat moeite met het vinden van een flitspaal. En dus hebben we nog geen goede foto voor een punt kunnen maken. Koen en Robbie staan inmiddels voor de Kuip. Mensen, fantastisch goed nieuws. Ah, dit is trouwens geen fantastisch goed nieuws, maar oké, van vandaag voor één keer wel. Voor mij fantastisch goed nieuws. We hebben even connectie, dus we kunnen zo naar binnen. Als het goed is, even foto van het veld. Dan hebben wij foto 1 in ieder geval binnen. Even één belangrijk ding. Jij moet even tegen die gozer gaan zeggen die het geregeld heeft. Okay.
shout-out naar hem. Hij zegt yes, gefixt. Zeg even ook meteen tegen hem, als Matje appt, dan moet je zeggen dat het gewoon niet kan. Gewoon heel simpel, van sorry, ja, gaat niet door corona of zo. Oh ja, en als Matje je appt, want Matje is mijn tegenstander. Ja, dat kan het niet. Corona en zo, dat kan echt niet. Nee, dat kan niet. En je bent ook helemaal niet. Dat kan helemaal niet. De eerste foto gaan we hier maken. Maak jij de foto of wil jij even? Ja, we gaan even naar de foto. Waar zijn al die spondoeken? Ja, die moesten allemaal weg. Oh, moesten die weg? Leuk, hè? Even de duimpjes omhoog. Ja, mooi hoor, Rob. Heb ik het echt naar mijn zin hier ook, ja, hè? Oké, volgende stap. Ik heb een DM gestuurd naar Wopke Hoekstra. En nu hopen dat hij reageert. Dat is al vast. Dan valt er één niet binnen. En daar is het eerste puntje binnen voor die twee ongelofelijke sukkels. Maar het andere team lijkt ook beter te hebben. Maar waar is de flitser als we... Ja, hier links. Links is de flitser. Hé, hey, flitser, eentje! Kopen we aan, joh, Bassie. We kregen net al toen we op de snelweg reden een melding van pas op flitser, omdat we er langs reden. Dus dan weet je, dit is een verse. Ah! Is dat hem? Staan ze daar nou? Ja, ja. Zijn ze dat? Zijn ze wel, hoor. Hier de politiebus hier rechts. Kijk, de politiebus hier rechts. Dit zijn ze. Dat is hem. Daar staan ze de flitsen. Kijk. Je ziet de flitsertje aan de overkant van de weg staan. Dus dat is hem. Fok de scooter, man. Fok die hierbij. Als je daar gewoon gaat parkeren, dan is het toch... Of is het niet... Parkeer hem daar even op. Dit is gewoon een parkeerplaats, hè? Ja, maar je kan het toch niet parkeren als... Zij zien toch ook dat er GoPro's op je auto zitten en dat je een camera in je hand zit? Mensen, de scooter gaat ons zo meteen vouwen, maar blijf geabonneerd, want dan mis je niks. Die eerste gast die daar vermond stond, die had gewoon... Ja, die had zo'n ding op zijn hoofd. Zo'n kale app. Dat is een mondkapje, dus corona. Ja, en kaal. Hij is bang. Waarom staan daar zes man? Ze zijn vast iets serieus aan doen. Jan Willem, als je dit ziet, we zullen de politie nooit meer lastigvallen. Maar wij zijn ook vloggers en we hebben content nodig. De politie vloggen Virgil. Jij snapt heus wel dat wij dit voor de content gewoon moeten doen. Maar waar flitsen ze dan? Fuck? Ja, ik weet niet of ze flitsen. Dus jij gaat er dus heen lopen nu. Ik ga even heen lopen en een selfie maken. Ja? Die politie gaan, die staan aan de zinnetje met aankomen lopen die een selfie maken. Ja, die bus moet er gewoon op, dat is goed. Moet ik in eentje of gaat er iemand mee? Nee, ik wil best mee. Goed, ze drieën gaan. Daar gaan we, mensen. Op de foto met de scooter. Selfie Milo. Selfie Milo. Je kan nu omdraaien, toch gewoon weer teruglopen en hem omhoog houden. Ja, we hebben hem. Ja, let's go! Milo! Rennen! En dankzij de kale stroopeter is ook ons eerste puntje in de tas hiermee. We gaan nu gewoon richting Amsterdam vlammen. We gaan naar Hanwee toe, hopen dat hij thuis is. Maar zus of zusje van een bank zitten. Ja! Dan denkt iedereen meteen natuurlijk aan dat gruwelijk le*** van je. De zus van Rol woont in Amsterdam, uiteraard. We gaan even een klein DM'tje sturen, zij is ook in Amsterdam, dus dan kunnen we die daar ook doen. We gaan naar de PCO-straat. Kunnen we die daar doen? We kunnen haar ook doen, maar ik denk dat zij dat niet wil. En we kunnen even langs de PCO-straat voor een supercar. Ja. En wat staat er nog meer? Een mobiele flitspaal, misschien op de... Dus we zetten flitsmeister aan, ja, en dan een selfie uit het raam ofzo. Ja, ja, ja. We zijn onderweg richting Amsterdam en dan kom je langs Rijswijk en dan staat hier een flitser. Een mobiele flitser. Oh nee. Nee, hij is weg! Nee. Ik refresh flitsmeister en hij verdwijnt van de map. Aha! Oké, okay, boys! Wat heb ik die lekker te pakken? We hebben één puntje. Weet niet zeker of de flitscontrole was, maar volgens mij is het gewoon... Ja, sowieso wel. Want er staat hier elke keer een politie achter een paal te loeren. Ja, zet die te loeren. In ieder geval de mensen. Dus het is sowieso een eerlijk puntje. Ja, wij kunnen dan nu gewoon door naar die golfbaan, toch? Die was heel erbij. Ja, wat voor golfbaan? Oh, nu... Er wordt iemand staande gehouden voor ons. Wij gaan staande gehouden worden. Oh jee. We hebben het nu uitgelokt. Ja. Oh god. Hé, hey, ik zoek mijn mondkapje even hoor. Oh, hier. We zijn bezig met de algemene verkeerscontrole. Ja, tuurlijk. Ja, zeker. Ja, die vissen geen. Zal ik even een donut pakken? Gewoon die donuts te kamer. Helemaal top. Dank je, jij ook, Bertje. Ik wil Milo nog één selfie uit het raam nu. Maar er gaat een busje, het busje zit achter ons. Ze komen. Nog één keer. Nog eentje dan. Nou, op naar de golfbaan. Op naar de golfbaan. Lekker een grote blote sekskut. Hoor je wat? Lekker een grote blote sekskut. Koen, ik heb even een bezinking momentje. Nou, vertel jouw bezinking momentje. Nou ja, jullie hoorden net dat ik heel stoer aan doen was ten eerste dat Hanna mij volgt. De zus van Raoul. Nou ben ik zojuist tot de conclusie gekomen dat ze iedereen van de bankzitters, inclusief de bankzitters, volgt behalve Koen en mij. Dus ze volgt ons allebei niet. Maar ik heb wel een DM van de terug. Dat was niet mijn inzinking momentje, want ik kreeg ook gelijk een berichtje toevallig op hetzelfde moment van Matty. En Matty van het andere team vraagt, houden we 6 uur aan als eindtijd? Dat kan zijn omdat hij net zoals ons onderweg is naar Amsterdam. Wij hadden het over connecties. En ik zeg, ik heb hier in de buurt geen connecties, want al mijn connecties zitten in Eindhoven. Maar ik zit heel stoer te doen van, Jessica, of het zusje van Raoul. Maar ik heb ook gewoon een zus. En nou ben ik op een manier heel bang dat zij onderweg even op en neer naar Eindhoven gaan om met mijn zus op de foto te gaan. Maar kan je niet je zus bellen en zeggen, doe gewoon niet open? Voor de zee. Ja, gewoon voor de zee. Ik heb trouwens slechte nieuws. Boppert. Geen reactie. Hé, hey, er niet. Nou, dan gaan we even naar de reactie van Hanna. Ja. Haha, QH. Oh ja, dat betekent dat je zo hard lacht dat je niet meer kan typen. Ik ben op werk. Je kan daar wel langskomen. Hanna, we gaan wel een beetje stoer doen tegen jou, want je volgt ons namelijk niet. Maar ik ga je wel even nu een DM'tje terugsturen van, nou, kom maar doen met dat adresje. Want wij zijn inmiddels onderweg naar Amsterdam. Want wij namen nog even een keer de lijst goed door. Eigenlijk hadden we, eigenlijk helemaal niet echt gekeken wat erop stond. En dan staat ook op de foto met een hol. Koen, ja, maar golf. Maar een hol van een golfhol. Maar dan nemen we aan dat het zeg maar ook echt daadwerkelijk het putje is. Dus niet de
hol als in de hele baan, maar letterlijk het gat. Nou komen we langs een golfclub, onderweg naar de Zuidas, onderweg naar Hanwee. En ik vind we moeten gewoon kamikaze. Het mag waarschijnlijk niet, maar fuck it man. We are the fucking band shitters. Shitters? Ik ga wel met camera, ik ren wel die baan op. Ik maak snel een foto met de hol. Of ik vind eigenlijk dat jij het moet doen. Waarom? Omdat dan ik het niet hoef te doen. Ja, ja, of we doen het samen. Ja, we doen het samen. En we rennen er gewoon op, we maken een foto, we gaan weer weg. En dan krijgen we een boze Amsterdammer achter ons aan. Ja, maakt helemaal geen op. Ja, gaan we dat doen? Robby en Koen hebben heel veel lijntjes uitgegooid, maar voorlopig zitten ze nog wel even in de auto richting Amsterdam, terwijl het andere team op locatie is voor een tweede foto. Het is akelig goed, alleen daar is een vet hol, daar kan je echt een goede foto maken. Alleen... We zijn een soort van onder Loki. Mag jij een flitsagentje filmen en dan een selfie maken en zeggen, hey, Kaulo Ibaes. Hij scheet 7 kleuren uit. Roel, ga ervoor. Ga gewoon liggen en maak een selfie bij die hol. Maak die selfie. Wat gaan we hier weer het terrein afgekikt worden, jongen? Ga liggen Roel. Liggen Roel. Go boys, hij is ook binnen. Ik heb de keeper van Jong Oranje gevraagd of hij iemand anders kan regelen voor een foto. De fuck is dat? Kjell Scherpen. Wat zie ik? Kjell Scherpen. Maarten Pace. Zoals je ziet mensen, we hebben alweer wat lijntjes opengegooid richting de volgende. Eigenlijk mocht je met een profvoetballer niet connecten, maar deze stunt is zo geniaal. Je mocht geen profvoetballer connecten. Maar hij is van jouw vriend. Hij is gewoon mijn maat. En jij hebt een storytje eruit gegooid? Nou ja, nog niet, want ik weet dus niet hoe Koen en Rob moet dempen. Die mogen dit natuurlijk niet zien. Moet je het hele profiel dempen dan? Ja, je moet. Ja. Ik heb Rob ooit horen zeggen dat hij 1 story gedempt heeft. Zodat hij... Heb jij sauna? Heb jij 500 euro? Heb je 500 euro bij? Of heb je ouders een sauna? Nee, oké, jammer. Geven we dat kind eens net een foto, zegt hij. Was dat nou Koen? Jezus, Mina. Zit je hier 10 jaar je ziel en zaligheid in je werk te stoppen? Gaat hij dit lopen te zeggen? Golfers zijn toch rijk? Iemand heeft al een briefje van 500. Gaan we nog een paar mensen vragen of ze 500 euro hebben? Kan jij die maken? Laten we het doen. Maarten zegt dat hij denkt dat die gast net weg is. Net weg waarheen? Ja, naar huis denk ik. Ja, gaan we tot daarheen. Gaan we verdomme naar zijn huis. Daar heeft hij helemaal geen zin in. Nee, maar wij ook niet. Maar dat moet maar gewoon even. Maar ik heb nog wel een ander idee. Het is dan wel geen zusje, maar... Maar wel erg lekker. En we zetten het graag op de foto. In principe moet het natuurlijk een zusje. En dan zijn er niet heel veel opties. En ik weet dat mijn zusje er helemaal geen zin in heeft. Zeker naar al jullie vieze berichtjes natuurlijk in haar DM'tje. Dus we hebben onze laatste troef ingezet. Als het goed is, komt hij eraan. Zou hem toevallig hebben. Ik wil een foto met jou. Okay. De lekkere versie van Koen. Ja, het broertje van Koen vond het niet erg om met ons even een fotootje te schieten. En daarmee pakken we ons derde puntje. Hoe kan Koen zo lelijk zijn en dan gewoon een oké broer hebben? Vraag me Milo ook wel eens af. Ja, hond. We zijn op een manier bij de chicste golfclub van Amsterdam. Heb je ooit al geweest, zei? Nee, is niet deze. Maar dat was wel heel dicht bij Schiphol, dus ligt hij wel in de buurt. Maar er staat ook echt letterlijk een bordje, dat kun je van hier niet zien, maar de camera kan niet inzoomen. Maar er staat verboden toegang voor onbevoegden. Artikel 461 Wetboek van Strafrecht. Nou, hebben we normaal wel scheid aan. Maar dit is een te chique plek en daar zit ook een hele goede poort voor. Ja, een mooie poort is het ook. Maar daar rechts is een stukje open, ga je rennen? Durf je niet? Ga je rennen? Nee. Ik ook niet. Deze slaan we voor nu even over. We gaan wel op zoek naar een andere golfbaan. Hey, hier zijn mensen met golfclub. Zou je niet iets zijn? Want hier toevallig nog... Hier ligt een hol! Ik zie daar een vlaggetje! Dit hoort erbij, dit hoort erbij! Daar kunnen we wel op! Ja, daar komen we. Dit is wel een busbaan. Plug hem hier neer! Oh mijn god, yes. Stel hadden we het niet gezien! Yes. We hoeven natuurlijk helemaal niet naar het clubhuis, die hols liggen helemaal rond. Dit is zeg maar zo'n oefenplekje, waar je even voordat je begint, even gewoon... Dit is een hol met heel veel hols. Goed verhaal! Ah, oh, wat lekker boys. Kijk eens even wat mooi. Ja. Ja, ook dat vlaggetje, wel leuk. En van de golfbaan gaan de mannen door naar de winkel waar het zusje van Raoul werkt. Kom, dit is ons moment. We gaan even onze gram halen. Want? De volgt ons niet op Instagram. Inderdaad, ja. Nee, ik moet zeggen, ik was niet boos. Maar nu je dit zo vernoemd hebt, nu ben ik echt boos. A few moments later. Nee, we maken een video en wij zijn één team. En we hebben allemaal opdracht gekregen waar we een foto van moesten maken. Waaronder een zus/zusje van een bank zitten. Dus, wil je even de foto? Kom, dit is jouw moment. Ja, ik heb hem op. En waarom volg je ons niet op Instagram? Volgen jullie dat toch? Ze volgen ons niet. Nou, we hebben dus gezien dat je iedereen volgt, behalve ons twee. Wat erg. Ja, verschrikkelijk. Ja, inderdaad. Godverdomme, hè. Eerst dus ontkennen, hè. Die vieze vrouw ontkenningsfase. Godverdamme. Ik prik daar zo doorheen, jongen. Ik prik sowieso vrouw. Maar ook zo er doorheen, jongen. Ja, jongen, echt. Maar je ziet er gelijk van. Oh, jawel. Ja, jawel. Ik voel je wel. Ja, nee! Maar binnen. En? Die hebben we nu, hè? Dus nu op naar de PC. Ik heb zin om te neuken in een hotel. Ik niet. Ik wel. Jij hebt net een story uitgegooid voor die sauna. Het ding is een beetje, ik heb die story eruit gegooid en dan kan er best veel reacties op, maar vooral van 11-jarige wijven die heel graag daar met ons in wilden zitten. Nee, en toen gingen we dus een beetje speuren op het internet. Voordat wij werden gekend. Ja. De hotels zijn nu goedkoop. En ook hele geile hotels met dikke vette sauna's. 170 euro per nacht. Guess wat we net geboekt hebben. Een heerlijk hotel, de Waterfront Sauna Suite. We hebben dus een lekkere hotelkamer geboekt voor vanavond. Gewoon nu de komende 2 uur. Nou,
en over mensen met geld gesproken. We zijn er bijna, over 400 meter, we moeten straks rechts. Dan zijn we in de PC. Ik heb net even een vriend van mij gebeld met de vraag, heb jij misschien een brief van 500? Had hij niet. Nee, had hij niet. Maar, en als hij het niet heeft, dan ken ik in ieder geval niemand die het heeft. Ik wist helemaal niet, maar jij zei net, sinds 2018 worden ze ook niet meer uitgegeven. Nee, ja, want niemand neemt het ook maar aan. Je kunt ze nergens meer gebruiken ook. Ja. Maar ik hoop dus dat wij door de PC lopen. Iemand zegt, hé jongens, bang zit dus. Wij zeggen, hey, jij bent veel te jong om hier te lopen, heb jij 500 euro. Ja, 1,500, ik heb 50.000 euro in mijn zak zitten. Maar oké, we reizen de PC hoofdstad in en als het goed is, staat daar een supercar. Oh ja, dat heb jij geregeld man. We gingen ook naar Amsterdam met het idee om naar Hanwee te gaan. Inmiddels rijden we hier al 2 uur rond. Hij ook bij lange na niet bij Hanwee. En verder wilden we nog, er staat een flitser hier ergens. Maar ja, het is Amsterdam, dus zeg maar het is 500 meter verderop, maar het is wel nog 10 minuten rijden. Ja. Dus we gaan maar eerst aan de PC, dan naar de flitser en dan misschien toch maar een keer naar Hanwee. En dan nog even langs Woppert. Inmiddels is het andere team ingecheckt in een lekkere hotelkamertje. Hé, hey, kijk eens aan, maar Milo, wat mij wel opvalt, zijn we met z'n tweeën. Ik wil even geen reclame maken voor dit hotel puntje. Die zijn behoorlijk streng. En die hebben wel gewoon onze geld in de mat gewoon even uitgetikt. Ja, die hebben gezegd, je mag maar met z'n drieën of met z'n tweeën naar binnen. Jullie met z'n drieën, dus... Maar hey, God non de jure, hè? Maar waar komt gaaf? Halleluja, God non de jure. Zo! Het is niet groot. Je kan met z'n tweeën, je kan hier prima in hoor. Denk je? Godverdomme! Ik ga jou eens eventjes helemaal uit elkaar trekken. Doe dit er nog altijd maar. Dankjewel jongen. Jij wil niet meekrijgen hoe wij lekker rustig in het saunaatje gaan? Nee. Heb je geen behoefte aan? Nee, ik heb geen behoefte aan. Ben je homofoob? Ik ga even met je contacten. Nee, dat ga je niet doen. Je hebt nog een hotelkamer over vanavond. Zoek het uit jongen. En met deze hele hete foto pakken we ons vierde puntje tot nu toe. En Koen en Rob zijn inmiddels in de PC Hoofdstraat aangekomen. Ah, het is echt heel rustig. Het is wel, er staat... Het is helemaal niemand. Nee, een Jaguar, een Audi, een Seat, een Peugeot 208, een Opel, hallo! Opel. Een G-Wagon, maar ook dat is geen... Nee, wel duur. Hey, dit lijkt wel een beetje op de G-Wagon van Mario Götze. Maar stel, dit is het kenteken van Mario Götze. Dat mag toch gewoon. Maar hij ken jou ook helemaal niet, dat is natuurlijk wel het ding. Ik kan toch gewoon op de foto gaan van Mario Götze. Oeh! Het begon wel met een B. Het is DO van Dortmund, maar ik dacht even Borussia, weet je wel. Want dat is de voetbalclub, dat is niet de stad, helaas. Helaas, geen Götze in de PC. Maar wisten jullie dat... Mario Götze! Ja, laat me zitten. Dit is echt goed. U kent het wel. Door naar de volgende! De volgende stap is, waar gaan we nu heen? We hebben nog een paar opties. Maar het leukste is natuurlijk wel... Ja, het api toch wel. En wat hebben wij nou toevallig in het tasje zitten? Bananen. Als ze daar niet op afkomen, niet te weinig apen meer. Stellen ze het apenras teleur. Ja. Wat wij gaan doen, wij rijden hier gewoon even naar een dierentuin toe en dan pleuren we gewoon een paar bananen tegen de muur. Apen, jongen, je hebt ook goed reukvermogen, hè? Net als een mens. Een van de beste ruikers ter wereld. Die worden van twee dingen helemaal lijp. Van bananen en kutjes. Hé, we kwamen onderweg ineens... Sparta is de club van Rotterdam. We waren onderweg naar een leuk dierparkje om de apen toch eventjes te getten. Maar als je dan in één keer langs het kasteel rijdt, nou, boter met een voetbalveld. Gaan we even pakken. Daar kun je natuurlijk niet echt naar binnen. Dat gaat niet lukken, denk ik. Deze club was zo tegen het einde van de middag helemaal uitgestorven. En dus zat een fotootje van een speler of het veld er helaas niet in. Ah! Het is echt niet te geloven. Hij is gewoon weer weg. Het was nog 10 minuten wel. Ja, 10 minuten wel, ja. Altijd kom ik die kutdingen tegen. Ze moeten altijd... Ik krijg eigenlijk nooit bekeuring, maar maakt het niet uit. Ik doe even stoer. We lopen hier tussen allemaal hele hoge gebouwen. Wow. We stonden bij het verkeerde gebouw. Ik ga even handen heen bellen. Ja, ik ga even handen bellen om te vragen wie er is. Want er staan we zijn deur. Dus dat mag het wel. Hey, ik heb een vraag. Ben jij thuis? Oké, kan je even open doen? Wij gaan nu aanbellen. Ja, nu ben je naakt? Joh, meneer, even. Hanwee was gelukkig thuis en had zich voor deze aangelegenheid snel even aangekleed. Althans. Hey, ja, perfect. Nou, wij gaan weer. Hey. Was dat het? Ja, hey, dankjewel. Nou, wij gaan nu dus op zoek naar flitsen misschien? Ja, goed idee. Oké, mensen. We hebben nu 4. We moeten nog even... Flitspaal? Flitspaal. En dan aap in Den Haag. En dan even op het Binnenhof staan en gewoon hopen dat Woppert... Ja, we moeten gewoon even naar het Binnenhof. Hopelijk moeten het geprobeerd. Hopelijk komt Woppert even naar buiten. Dus nu is het jammer. Bro, het gaat ineens sneeuwen. Wat is dit nou weer? Mensen, we gaan op zoek naar de apen. We zijn hier bij Diergaarde Blijdorp. Oh, het is dicht. Apen die houden van banaantjes. Oh, nu gaan ze zeker erop afkomen. Mensen, we zijn nu aan het wachten op de apen. We hebben een spoor van bananen daar neergelegd. Ik denk niet dat het lang gaat duren voordat ze hier zijn. Ja, maar dan komen ze achter het hek. Dat willen we toch niet? Op een half uur moeten ze komen, hè? Want dan is de tijd op, hè? Ja. Die apen komen een beetje traag op gang. Maar het sneeuwt, hè? Daar houden die apen helemaal niet van. Nee, het is ook geen winterbeesten. Nee, dat is... Bro.
Helaas kwamen we niet dichter bij een aap dan dit hier. En Raoul die had ook nog even een leuk filtertje van een aap op zijn telefoon. Ja, dit gaat goed. Apen, arrogante rotbeesten. Wat een wanvertoning, zeg. Kijk, ik ga bij een flitsmeister. Krijgen we een melding dat er een flitspaal is. Maar hij staat onder die brug. Hij staat onder die brug. Het zal niet dat hij weer weg is. Dat zou echt kut zijn. Ik zie hem hier. Kan dit nou? Kut! Kut! Nou, we gaan op naar Den Haag. Oh ja, dit is waarschijnlijk kut gefilmd. Audio is slecht. Boeien, wij zitten in de hier auto. Moet je staan, ik ga gewoon zo zitten. Ik zie je niet. Ook zou ik nu zelf maken en zeggen, oh, we hadden het gemist. En omdat Robbie en Koen hier wederom net de flitspaal misten, besloten ze deze foto maar te laten varen en te gaan voor wat anders. Koen, zoals je weet, ik hou van kunst en kunst over apen. Dat heb je al vaker gezegd. Ja, dat heb ik regelmatig gezegd. Ik weet nog, toen wij in Dubai waren toen op die dag, zei ja. Van, oh, kunst over apen, dat is echt waar ik van hou. Ja. Nou, weet ik toevallig dat in Leiderdorp, waar je langskomt als je richting Woppert rijdt vanuit Amsterdam, daar staat dus een beeld van een aap. Zullen we daar dan naartoe rijden? Kijk, daar beeld heet? Nou, de aap. Nee, de aap op de zuil. En met deze aap is het vijfde puntje voor Robbie en Koen ook in de tas. Dit is eindelijk ons papiertje waar we moeten opschrijven welke onderdeel van hun niet telt. Maar wij gaan een oproep aan Woppert plaatsen. Fucking pikaroetje. Ik heb heel bekende mensen van leven zien, maar Woppert Hoekstra, jongen, dat is echt. Ja, ik moet wel zeggen, daar is het ministerie van Financiën. Misschien is hij daar wel, dat weten we helemaal niet. Nee. Maar in principe staat er ook als opdracht foto met de politicus. Even serieus, Woppert, ik heb je gedm'd. Zal ik even kijken, misschien heeft hij toch gereageerd? Meneer Woppert heeft niet eens gelezen. Ik had zelf gezegd, beste meneer Hoekstra, niet eens beste Woppert. En hij reageert niet eens. Woppert kwam helaas niet meer naar buiten. En daarmee was de tijd voorbij en mochten we geen nieuwe foto's meer maken. Nee, wij zijn fan. Als hij er net aankomt. Huh? Bouw hem uit. Oh ja, sorry. Oké, wij gaan nu opschrijven welke we willen cancelen. Maar we gaan dat geheim houden. Ja, we gaan het geheim houden. Okay, ik schrijf wel een makkelijk, waarvan ik denk, die is echt makkelijk. Ja, gewoon iets wat ze zeker hebben. Ook iets wat wij easy gehaald hebben, zeg maar. Ja. Dit is de eerste foto, die ga ik nu introduceren. Ga je meteen de eerste foto? Ik wil niet even zeggen hoe onze dag was. Ja, dan kun je... Onze dag was leuk. Mag ik zeggen dat het een achtbaan van emoties was? Hij scheet hem 7 kleuren bij de eerste foto. Ja. Ik ben aan de kant gezet, door de e-mail. Ah, je bent. Ja. Kijk! Ja. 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 Ik zweer dat hier 8 politieman bij stonden. Het was een of andere controle. Is het echt een flitser? Ik heb geen idee wat het was. Maar later werden we aan de kant gehouden. Dus we gaan nog een keer toeslaan. Kijk, go to. Later nog doen, geen ze achter ons aan. En wij dachten dat wij een lijpe dag hadden. Maar één puntje. Toen gingen we even de simpele puntjes oprapen. Ingebroken ergens bij een random hofclub. Oh, zo. Ja, mooi. Goed hoor. Durf toch? 2 punten, goed hoor. Over avontuur gesproken. Het heeft ons ook wat gekost met de bankzittersrekening. Dat had ik al even gegeten. Video gaat het zien. Nee. Roel en ik moesten 2 naar boven. Nou, op een gegeven moment gaan we naar beneden. Die ik zeg, we willen graag uitchecken. Echt een half uur daarna. Oh, jullie zijn alweer... Dus ik daar weglopen op de dag. 3 punten, heel goed hoor. Gelukkig hebben we nog wel 1 laatste foto. Ja! Moet je er een reglement even bij halen? Zus of zusje? Maar dit telt niet als punt. Dit telt denk ik toch een... Ja, jij het is geen zusje. Is dit laatste? Is het de laatste al? Oh, tel hem maar mee. Hij is te blij. Ja, jullie zijn tot dan eindelijk. Ja, jullie zijn hier naar het dragen gehad. Rijden we Nederland. Gaan we naar de eerste foto? Ja, de eerste. Vind ik echt een teleurstelling dat ik niet foto moment 1 Rotterdam. Ja, mooi. Netjes. Ja. Rob er ook op, hè. Maar goed punt. Jij valt niet meteen, please. Keep on the ground. Volgende. Amsterdam. Oh. Zo. Flink lopen rijden. Je ziet het eigenlijk al. De ronde vorm van een hol. Ja. Dan gaan we door naar het volgende. Den Helder. Nog steeds vrolijk. Volgende. Ik was vooral bang dat op het moment dat jij gewoon een blik van 2000 euro had je eigen zakje zou betalen. Ja, prima. Toen gingen we door. Had ik oprecht ook al verwacht. Volgende, weer in Amsterdam. Had ik idee! Hey! Wij staan voor de deur, dus ik bel hem. Yo, ben je thuis? Ja, hoezo? Ja, kan je even open doen? Ben je naakt, vraag ik? Ja, Leiderdorp. Had ik idee! Tellen jullie hem goed? Ligt aan wat er nog komt. Foto 7, meer vraag. Telt dit als zo? Zijn jij gewoon. Ja, nee, maar nu heb je het. Maar wat net afgekomen is dat ik echt hand toe schil kijk. Telt het, of niet? Ja, deze telt. Dan zijn we bij de laatste. Foto 8. Dit is een prank. Woppert, mag ik tikken? We hebben hem helaas niet gevonden. Nee. Maar we hebben wel... Dat is 5-4 voor jullie. Ja, we kunnen nog puntjes van elkaar afsnoepen als we goed geraden hadden wat de andere heeft. Ja. En je pakt de punten af. Het wordt de punten af. Dus het is nu 5-4 voor ons, maar als dit klopt, wordt het 5-4 voor jullie. Ja. Politieke! Materiaal trouwens. Hoppert, mag ik pikken? Andere kant. Mobiele flitspaal. Ja! Yeah! Dat was eigenlijk de allermakkelijkste. Die hadden wij op een manier.
Mensen, abonneer even en... Abonneer mensen, jullie weten het.